London is the place for me. Kent u die uitdrukking? London is the place for me. Ik moest aan denken toen ik besefte dat ik hier aan de Theems in Londen sta op dit moment. Hier die prachtige Theems en die fijne mensen. Even zwaaien. En iedereen zwaait terug. Als je liefde geeft, dan krijg je liefde terug. En ik ben hier gekomen om naar de première te kijken van het toneelstuk Dwelling in Bed Ain't Bed. Het succesvolle stuk met Mike Staring en Jeroen Bos, wat al een aantal jaren in Nederland speelt onder de titel In Bed is het Fijn Toeven. Ik moest even denken, In Bed is het Fijn Toeven. En gisteren was een fantastische première en heel Londen liep uit. Ze staan hier een week in het theater en mijn vrouw Geurtje en ik die genoten van het enthousiasme, die genoten van het Nederlandse product, die genoten van de blijdschap van het Engelse publiek. En wij genoten ook van Londen in het algemeen. We zijn met de trein hier naartoe gekomen. En wat is het toch een fijne stad. En wat een fijne wijken heb je. We waren in Chinatown. De Chinezen die onder elkaar zijn en het zo goed hebben. We waren in Soho, waar veel homo mensen onder elkaar zijn en het zo goed hebben. En men heeft het dan vaak over ghetto's, maar ik wil eigenlijk een ander woord gaan introduceren. Een fijn onder elkaar wijk. Een fijn onder elkaar wijk. In de jaren 60 moest iedereen maar integreren. En nu denk je van ja, wat is het toch heerlijk om onder elkaar te zijn. En om als buitenstaander ook in zo'n fijn onder elkaar wijk te komen. En je hoeft niet één te worden met de homo's. Je hoeft niet zelf homo te worden om te genieten van die wijk. Je hoeft niet zelf Chinees te worden om te genieten van de Chinese wijk. Of van de moslimwijk. Of van de fundamentalistische christelijke wijk. Het is heerlijk. Heerlijk om onder elkaar te zijn en als buitenstaander te genieten van het geluk van een ander. Of een buitenstaander ook binnen te laten en jouw geluk te delen met de ander. London is the place for me. Het zijn maar een paar dagen, maar het ben je er dan toch lekker uit. London is the place for me. Dames en heren, ik wens u een fijne voortzetting en een aangenaam etensmaal met spekjes of wat dan ook erin. London is the place for me. London is the place for me. London is the place for me.